leuk dat jullie kijken naar gloednieuwe vlog van 20. Dus we hebben net 2 jokers gehaald en dan nog andere. Zij heeft ook jokers. In ieder geval joker. Kijk, dit is echt zo'n verkrachtingssteeg. Bij de leeuw en dan heb je hier zo'n steeg. Verboden toegang, weet mijn knieën en vlekken. Het is gewoon een Oh ja. Geen verboden toegang. Ik was gisteren bij de kleedjesmarkt en toen heb ik deze gehaald. Get well soon. Ik mocht er gewoon niet heen. Nee, dat is echt kut. Nat. It's very nat. Wacht, clean it up. Oh, je was vol. Nee. Ik hou het zo als een paraplu. Oh, weet je wat ik was kut? Nou, Ik was een keer bij een dierentuin. nou en dan? Best veel en leuke foto's gemaakt. En toen ik thuis was, ging ik even de foto's laten ontwikkelen. En toen kon ik ze even laten ophalen. Toen zeiden ze, nee sorry, je heeft geen foto's gemaakt. En toen zei ik, wat heb ik gemaakt? Ik was toen echt zo boos. Ik was gewoon letterlijk allemaal foto's kwijt. Oké. Leuk verhaal, maar niet heus. Oké, vertel jij wat. Nou, wij zijn onderweg naar huis. Moeten we helemaal die kant op. En dan nog helemaal naar links en dan naar rechtdoor. Ja. Oversteken rechtdoor. En dan naar rechts en dan de tuin. En dan gaan we even langs mijn moeders huis. Want we krijgen een nieuw hek. Dus nu kunnen we via de buren. Kijk hoe laat het is. Geen zin. Het wordt voor 1 zijn mijn ouders niet meer thuis, hè? Het is nu 4 voor 1. I get no money and that's trying to be fun. Dan moeten we inbreken in mijn eigen huis. Ja! Ik wilde dat de vorige keer doen, maar Julia vond het maar toch geen goed idee. Maar nu ga ik gewoon over het hek klimmen. Ik was jonger. En je bent nog steeds geen 10. Dus je... En toen was ik iets van oud. Nee hoor. Nou. Nee. Nou mensen, we gaan nu naar haar huis. Herinner je dat dat een jaar geleden is? Nee, oh, dat komt het wel weer bijna. Het is gestopt met regenen en er komt blauwe lucht uit. Niet te vroeg juichen, want dadelijk gaat hij weer terug. Sorry voor de camming. Dit is echt heel goed om mee te nemen. Ja, snap je? Ik reed de vorige keer met mijn weefbord omdat we toen ruzie hadden. Oh ja. En dan denk je dat ze zeggen, geen zin. Ik heb geen zin! En toen werd ik boos. En ik heb zin om deze tegen je hoofd te slaan als je dat weer zegt. En er zitten 2 spuitbussen in en zeggen konden we niet gewoon die bussen meenemen om graffiti te... Wacht, we gaan even kijken hoe die sprayen eruit zien. Oké. Zometeen, als we het speeltuintje zijn. Of gewoon nu. Zet jullie neer. Hier. Die spuitbus laten zien. Wel bevond, hè? Ja. Dit is de tasje. Dat. Zilver en blauw. Blauw. Zilver en zwart. Shake. Oké, het ziet er super raar uit. Zometeen. Dat. En nu zwart. Hey. Dit. Kijk wat ik heb gemaakt. Wacht. Ik maak een foto. Kan je thuis zien. Wacht. Eerst even zo. Foto. Daar van mijn telefoon bijna uit mijn kontzak. Je ziet het
nog een beetje zilver. Dus zie je zo meteen. Ik had hartje en dan die hartjes in de binnenkant zwart gemaakt. I think so. Nu wil ik Julia, hartje. Hoe heet die nou ook alweer? Oh, wacht. Jullie hoor. Nee, ik wil een hartje. Ik weet het D. niet. Nee, G. Gilbert G. Waarom zei ik dat? Hij is zo slap. We gaan het thuis een grachtje doen hoor. Het is koud. Ja, tenminste een dikke fucking jas aan. Ik heb mijn trainingspak aan en dat is het. Ik haat deze jas. Je mag hem roepen. Hoeven niet. Ik ga zo mijn foto's nu uitprinten, hè. Weet je wat ik Julia. Volgens mij de epies. Zeker. Horen jullie dit? Je kan dat zo meteen stoppen door. Boeien. Maar dan weten jullie dat hij stopt. Dan komt er gewoon een deel 2. Maar nee, Deze sirenes klinken zo dichtbij, hè. dat mijn moeder zei dat ze... Hoor dit. Ja. Ik wil daar naartoe rennen. Nee, ik hoop dat ik mijn moeder verkeerd verstaan heb. En dat ze zei dat ze hem kort over weggingen. We gaan even via die weg. Daar komt zo meteen een ambulance. Ik hoop dat het waar rijden nu daar. Ik hoop dat jullie het zagen. I hope so. And if you not see it, jammer dan. We hebben nu al 7 minuten, bijna 8 minuten gedaan om van de tankstation daar hier naartoe te lopen. Ja. Weet je nog? Weet je poppen? Hou je mond! Dan ga ik fucking hard gillen nu, hè? En dat weet je. Wacht, zit hier nog in? Dan ga ik het tegen jullie aan het gezicht. Er zit nog in. Hier zitten nog doekjes in. Wacht. Nee, Dan. Moet er weer door. Dit ruikt zo chemisch. Ruik. Yep. Ballen. Nou. Helemaal mooi. Niks gedaan. Het is koud. Echt haast alle energy blikjes die hier liggen zijn van haar. En mij. Niet alle. Bijna. Het is er bewust. Wacht. Nou zijn mijn ouders al weg. Uh, Nou, dit wordt, wacht, er staat nog een zwarte auto. nou, dit wordt waarschijnlijk... Als ik nu al ging inbreken en je ouders waren er nog, hè? Dan worden we zo boos. Zelf ook? Mijn ouders niet thuis zijn, wordt dit waarschijnlijk een video. Dan gaan we de deel 3 doen, want dit is ja gewoon. Jullie hebben nog niet gezien. Gaat het deel 3 worden? En dan ga ik inbreken. Je eigen huis. Volgens mij zijn ze er niet. Komt zo meteen in de volgende video. Wat is dat ja? Nee.
wel het raam openstaan, hè. Anders ben ik voor niks. Maar dadelijk kom ik er niet meer uit. Dadelijk staan de knippen erop. Oh ja, dan is het ding open staan. Wacht. Het raam is dicht. Dan moet ik geluk hebben dat de achterdeur open is. Steeds open zijn. Dan wordt het klimmen. Ik hoop niet dat mensen de politie gaan bellen. Toch mijn Ja, kijk, trampoline. De trampoline. Daar is de trampoline. Daar. Zie jullie het daar? Ik ga dus hier overheen klimmen. Het hek is groter dan mij. Klein stukje maar 20 centimeter of zoiets. Daar ja. Zie jullie in de volgende video als ik hier overheen ga klimmen. Dikke vette peace.